Word wakker, moeder aarde roept je. Deze maand, vanaf vrijdag 14 januari 2011, om 6:45, begint het Ucharal-festival ter ere van de goddelijke moeder aarde. En dit duurt tot en met 24 januari 2011. Het is een heel belangrijke periode. En dit evenement is dermate belangrijk dat Mohana en Vignesh in een visioen de opdracht hebben gekregen om van 500 kilo klei een beeld van moeder aarde te maken. Dit is de visualisering van een goddelijke opdracht en daarmee de materialisering van moeder aarde in een beeld. In feite geeft moeder aarde hierdoor extra kracht en aandacht aan haar oproep. Richten wij met onze gezamenlijke aandacht en onze devotie en verzoek om hulp op dit beeld, dan komt onze roep nog duidelijker en directer over op onze goddelijke moeder, van wie wij afhankelijk zijn voor een gezond en gelukkig bestaan. En die van ons ook afhankelijk is om gezond en gelukkig te zijn. Wij zijn afhankelijk van de aarde, maar de aarde op haar beurt is ook afhankelijk van ons. Als dat beeld af is, komt het in de tempel te staan en die tempel zal dan van nu af aan de goddelijke moeder aardetempel heten. Hoe meer mensen om haar hulp roepen, des te groter zal de energie zijn. Wanneer heel veel mensen tezamen tegelijkertijd om haar hulp vragen, dan zal dit onmiddellijk tot moeder aarde doordringen, waardoor haar elektromagnetische energiegolven ons alles zal bereiken en overspoelen, zodat we zelf al onze problemen kunnen helen. Alsjeblieft, ontwaak en beantwoord deze goddelijke boodschap en stuur deze boodschap aan iedereen aan wie u het gevoel heeft dat het goed is om hem of haar te informeren. Door aarding, het in contact staan met de aarde, kun je je volledig verbinden met alle andere elementen en met je andere chakra's. Daarom is deze periode zo belangrijk voor ons.